Deze kennen we vanzelfs alle keer. Maar met de technieken van jou today binnen direct nieuwe manieren om mensen te waskogjen in geval van niet. De mobiele telefoon biggelix. Haast elke keer had er wel in. Daarvoor is NL Alert opzetten. Bij situaties worden mensen in de buurt automatisch informeerd met een tekstbericht. Nou, het is een moderne techniek die het volgens us volle beter werkt dan een sirene. Hij houdt een volle specifieker bericht dan een sirene. De sirene gaat weet je net wat het voor is. Als die via een NL-alert gaat, dan kun je precies lezen wat het voor is en wat je dwam had. Maar is het dan ter vervanging van de sirenes? Nee, het is ter ondersteuning, het komt ernaast. Om het systeem te testen, werd er terug de meldkamer om tolvoeren een controlebericht verstuurd. Ze kunnen mensen zien dat haar mobiele telefoon geschikt is en goed ingesteld is voor NL Alert. Maar echt bekend is het nog net. Hast om tolvoer een berichtje hoor? Nee. Een NL Alert? Nee. Nee, die dat ik weet. Zegt dat je iets? Nee. Ja, daar heb ik wel wat van gehoord, ja. Ja. Maar net krijgen. Nee, nou niet dat ik weet. NL Alert, oh ja, daar heb ik wel wat over gelezen. Of wat over gehoord inderdaad, ja. Maar Johan, je telefoon nog net insteld of? Ik heb hem nog niet ingesteld, nee. Ik weet dat het on mobiel leidt of dat je gewoon melden maar. Zo'n 60% van de mobiele telefoons in Nederland is technisch geschikt. Van deze 8 telefoons, gaat op uw redactie, zo'n 4 verdwammatten nevens de website van NL Alert. Maar om tolvoeren gebeurt er net al te volle. Op maar 12 van de telefoons verschijnt het testbericht. En de helft wordt nauwelijks het manko van het systeem. Ze moeten de meeste telefoons apart ingesteld worden. Werkt het systeem alleen op smartphones met het KPN-netwerk. En is de iPhone nog helemaal net geschikt. Nou, zo in theorie is het een groep die het wol ontvangt en grutter. Wij merken dat het nou vanaf dit moment ik heel hut gaat. Met assissingen van T-Mobile en Vodafone dat ik heel gauw al regeling gaan. Dus het is geen reden om er nog langer op te wachten.